Dit praatje dat gaat eigenlijk helemaal niet zo over een echt juridisch onderwerp. Hoewel ik aan het einde er toch ook nog een juridische analyse aan vast zal plakken. Waar ik het vandaag over wil hebben is eigenlijk een soort... het kruispunt tussen verschillende interesses van mij, namelijk cryptografie, vrijheid van meningsuiting, recht op vrijheid van meningsuiting en nationale veiligheid en hoe die met elkaar samenhangen. Ik wil beginnen in 1641. 1641 publiceerde bisschop van Chester, John Wilkins, een boek. En dat heette Mercury, or the Swift and the Swift Messenger. John Wilkins was een echte renaissance man, een homo universalis. Hij was een oprichter van de Royal Society, waar ook Newton en anderen aan verbonden waren. En hij was een schrijver, hij schreef verschillende boeken, onder andere over... het introduceren van een universele taal en de eerste opzet voor het metrisch stelsel. Maar hij was ook de eerste, in ieder geval in de westerse wereld, die zich bezighield met cryptografie. Het heette toen nog geen cryptografie. Sterker nog, hij is degene die het cryptografie noemde. Maar hij deed dat in een boek wat hij publiceerde in 1641 onder een andere naam. Mercury. Or the secret and swift messenger, showing how a man with privacy and speed communicate his thoughts to a friend at any distance. En de grap is, de man die geloofde in privacy, het is mooi om te zien dat dat in 1641 al een woord is wat terugkwam, maar hij geloofde ook in wetenschappelijke vooruitgang en in het delen van kennis. En hij vond het daarom belangrijk dat een van de eerste dingen die hij adresseerde in zijn boek, in de inleiding, de balans tussen de kennis over cryptografie aan de ene kant en aan de andere kant dat je cryptografie natuurlijk kan misbruiken. Hij wist dat maar al te goed, want hij was ook een van de mensen die de spionagekamer in Engeland bestierde. En hij schreef daarover, want hij... vond het nodig om dat in zijn inleiding te adresseren. If all those useful inventions that are liable to abuse, dit is een ouderwetse S, should therefore be concealed, there is not any art or science which might be lawfully professed. En het is heel mooi dat hier in 1641 al de verhouding tussen de vrijheid van meningsuiting, hè, het recht om kennis met elkaar te delen, en aan de andere kant... nationale veiligheid, om een belang te noemen, met elkaar gebalanceerd worden. En volgens John Wilkins zou het moeten doorslaan naar de vrijheid van meningsuiting. En je zal zien dat dat in de komende jaren een terugkerend thema is. En daar komen we later op terug. Ik wil nu een stap in de tijd maken van 1641, pak een beet, 300 jaar later, toen... iets meer dan 300 jaar later, toen een Bailey Whitfield Diffie op de wereld kwam. En Bailey Whitfield Diffie was een Amerikaan die door zijn vader gestimuleerd werd om zich te verdiepen in de cryptografie. Op zijn 10e bracht hij van de lokale bibliotheek alle boeken over cryptografie thuis. En Whitfield Diffie die verslond ze. Hij was door het cryptografievirus bezeten. Hij merkte alleen, en dat was rond 1968, 1970, dat heel veel van de kennis over cryptografie die op dat moment beschikbaar was, eigenlijk heel beperkt was. En een van de dingen die hem enorm dwars zat, was hoe je over een onbeveiligde lijn toch kon communiceren zonder dat je daarvoor de sleutels had uitgewisseld via een andere lijn. Hij bedacht dat de enige manier om dat te doen, om daar meer over uit te vinden, was
door heel Amerika te graag gaan reizen. Oorspronkelijk was hij van plan om een hele wereldreis te maken, maar hij heeft zich beperkt tot Amerika. En is allemaal oud NSA'ers gaan spreken, wetenschappers die zich in dit veld, die in dit veld actief waren. En het probleem waar hij steeds tegenaan stuitte was dat heel veel van die kennis, zodra die bekend was, ook geclassificeerd werd. Zodat de wetenschap eigenlijk beperkt werd tot de NSA zelf. Uiteindelijk had die kweesten toch effect, want in 1976 boekte hij een enorme doorbraak op het gebied van cryptografie en schreef hij een paper, New Directions in Cryptography, van Whitfield Diffie en Martin Hellman. En deze namen zeggen jullie waarschijnlijk wel wat, want dit zijn de Diffie en Hellman van Diffie-Hellman Key Exchange. Zij hebben eigenlijk de basis gelegd voor publieke sleutelcrypto. En waarschijnlijk hoef ik de meeste van jullie dat ook niet te vertellen. Het bleek overigens later dat in 1973 GCHQ hetzelfde had uitgevonden. Maar die moest het natuurlijk geheim houden. En als je dat in overweging neemt, is het eigenlijk heel erg knap dat hij 3 jaar later, met de beperkte kennis die hij had, dat zelf ontwikkelde. Nou, die ontwikkeling van, of zeg maar, hij legde daarmee de basis voor public key cryptography. En vervolgens heeft dat een enorme vlucht genomen. En de volgende stap in de ontwikkeling van crypto komt eigenlijk van deze man, Phil Zimmerman. Phil Zimmerman is was een activist tegen kernwapens onder meer, maar het was ook een programmeur. En een van de issues waar hij mee worstelde is dat hij met zijn vrienden wilde communiceren op BBS'en. Maar hij kon het niet versleuteld doen. Dus hij bouwde een programma, Pretty Good Privacy, jullie allemaal bekend, PGP. En wilde dat verspreiden. Nou, hij heeft dat gevraagd aan een aantal vrienden om dat via nieuwsgroepen te verspreiden. Het enige probleem was dat in die tijd het verboden was om software, cryptografie software te exporteren die een sleutellengte had die meer dan 40 bit was. En zijn sleutellengte was 128 bit. Met als gevolg dat er een strafzaak tegen hem werd gestart, omdat hij dus die software niet had mogen exporteren. Nou, de oplossing die hij koos is erg slim, mag ik wel zeggen. Hij heeft namelijk het hele programma, de source code en de internals, heeft hij in een boek geprint, de broncode. En hij vroeg of hij dan dat boek mocht exporteren. Daarmee onderstreepte hij natuurlijk het feit dat kennis over cryptografie beschermd wordt door de vrijheid van meningsuiting. En hij gaf er ook nog de code bij voor de scanner, zodat je de scanner makkelijk kon laten draaien en het kon importeren als je vervolgens in Europa dat boek had gekregen. En vervolgens kon compileren, zodat je PGP kon gebruiken in Europa. En misschien heeft een van jullie dat zelfs nog gedaan. Nee? Oké. Okay. Deze Phil Zimmerman die vond het ook belangrijk dat hij uitlegde waarom hij PGP verspreidde. En ik vind dat eigenlijk een heel mooie, want dat is 1991, maar het is nog heel erg relevant. Hij zei: Until recently, if the government wanted to violate the privacy of ordinary citizens, they had to expend a certain amount of expense and labor to intercept and steam open and read paper mail. This kind of labor-intensive monitoring was not practical on a large scale. Today, email can be routinely and automatically scanned for interesting keywords on a vast scale without this detection. This is like driftnet phishing. An exponential growth in computer power is making the same thing possible with voice traffic. Nou, wat we nu weten met de NSA onderstreept alleen maar hoezeer hij het bij het rechte eind had toen al. Nou, ik zei dat de rechtszaak over encryptie en de export van encryptiesoftware tegen Zimmerman, die is nooit tot een einde gekomen. Een andere rechter heeft zich er wel over gebogen, een aantal rechters. En een van de aardigste rechtszaken vind ik die van Daniel Bernstein. Daniel Bernstein is jullie wellicht bekend als de ontwikkelaar van een van de veiligere e-mailprogramma's Qmail. Inmiddels is hij een hoogleraar aan de Universiteit van Eindhoven. Maar
toen was hij ook een ontwikkelaar van een algoritme, dat heette snuffel.c. En een ander algoritme, dat heette unsnuffel.c. En dat waren hash-algoritmen, zo heb ik me laten vertellen, zo heb ik gelezen. En die zouden in combinatie met een ander algoritme, genaamd Snevru, zouden die gebruikt kunnen worden om communicatie te beveiligen. Ook daarvoor gold natuurlijk dat dat onder de exportregulering van Amerika zou vallen. En hij wilde daar een rechtszaak over starten en wilde weten of hij dat mocht publiceren, de broncode om precies te zijn, op een nieuwsgroep, namelijk ski.crypt, geloof ik. En bijgestaan door advocaten van de Electronic Frontier Foundation kwam het inderdaad tot een rechtszaak. Dit is Daniel Bernstein. En sterker nog, de rechter in tweede instantie, dus in hoger beroep, die liet zich hierover uit. En hij begreep waar de zaak over ging en gaf Bernstein ook gelijk. Maar ik vind het citaat, ook dit citaat, heel mooi, omdat het eigenlijk precies voorziet de discussies waar we nu allemaal mee te maken hebben. Yeah. The government's efforts to regulate and control the spread of knowledge relating to encryption may implicate more than the First Amendment rights of cryptographers. This increasingly electronic age, we are all required in our everyday lives to rely on modern technology to communicate with one another. This reliance, however, has brought with it a dramatic diminution in our ability to communicate privately. Whether we are surveilled by our government, by criminals, or by our own neighbors, it is fair to say that never has our ability to shield our affairs from prying eyes been at such a low ebb. Nou, en dan zegt hij nog, it is important to point out that deze rechtszaak is not merely concerning a small group of scientists laboring in an esoteric field, but also touches on the public interest broadly defined. Overigens, een klein detail. Deze zaak, die toen hij uitkwam, werd die besproken door wetenschappers in het veld. Waaronder, dit is gepubliceerd in een tijdschrift genaamd Mediaforum, L.F. Usher. L.F. Usher is de huidige minister van staatssecretaris van Binnenlandse Zaken. Of nee, anyway, regering. Sorry dat ik even niet weet. En sociale zaken, sorry. Hij was toen een uitgesproken voorstander van privacy. Helaas merken we daar weinig meer van tegenwoordig. Maar het is wel grappig om te zien dat in alle noten en artikelen die hij toen heeft geschreven, dat hij zich ernstig zorgen maakte over de toegenomen mogelijkheid om mensen op grote schaal te surveilleren. En dat de overheid en in het bijzonder de geheime diensten aan banden zouden moeten worden gelegd. Nou, goed. We dachten dat het allemaal voorbij was. De crypto-oorlogen waren gewonnen. Philip Zimmerman die werd niet meer vervolgd door het OM van Amerika. Een aantal rechters hadden bepaald dat het publiceren van broncode beschermd is door de vrijheid van meningsuiting. Zodat de beperkingen daarvan, bijvoorbeeld een exportregulering, slechts in zeer uitzonderlijke gevallen toegestaan waren. En in dit geval niet. Maar ik had een enorm Arnold Schwarzenegger moment toen ik op 6 september 2013 het internet opende, The Guardian, en daar las over het Bull Run en Edge Hill programma van de NSA. Bull Run is schijnbaar de plek waar de eerste grote slag plaatsvond in de Amerikaanse burgeroorlog. En Edge Hill is plek waar de grootste slag plaatsvond in de Engelse burgeroorlog. En allebei zijn programma's van respectievelijk NSA en GCHQ die encryptie ondermijnen. Dus wat we zien, en ik kom later op terug hoe ze dat dan precies doen, is dat weliswaar de rechter had gezegd dat encryptie dermate groot publiek belang had dat je daar niet je in mocht mengen als overheid. Hebben de geheime diensten vervolgens, beginnend vanaf 2000, ongeveer $250 miljard per jaar geïnvesteerd in het ondermijnen van encryptie op andere manieren. En dit is een van de slides die afkomstig is van Snowden-archieven, waar de NSA zegt,
For the past, of GCHQ zegt, for the past decade, NSA has led an aggressive multi-pronged effort to break widely used internet encryption technologies. Crypt analytic capabilities are now coming online. En dus wat ze deden is, ze sloegen alle versleutelde data op, internetverkeer, voor een moment dat ze dat ooit een keer konden ontsleutelen. We weten niet precies wat ze kunnen, maar we hebben wel een aanwijzing. En daar wil ik even wat dieper op ingaan. Nou, een van de memo's die is gelekt, is een memo waarin wordt beschreven hoe omgegaan moet worden met het gegeven dat binnen NSA en GCHQ er dus de mogelijkheid is om te ontsleutelen. Want je begrijpt, zodra mensen dat weten, zullen ze natuurlijk veel voorzichtiger zijn met de algoritmes die ze gebruiken. Dit is een stukje uit die memo. Dingen die ze dus doen om encryptie, om network security en privacy aan te vallen, is computer network exploitation. Ze werken samen. Investment in high performance computers, ook interessant. Het heeft er dus wat van weg dat ze door middel van gewoon sheer processing power ook decrypteren. En development of advanced mathematical techniques. En een stukje dat is gecensureerd. Je vraagt je af wat het is. Nou, ze gaan er nog wat verder op in een memo van de NSA. Een van de dingen die ze doen is insert vulnerabilities into commercial encryption systems, IT systems, networks and endpoint communication devices used by targets. Dus de encryptie waarvan we allemaal dachten dat die veilig was, bleek in de praktijk helemaal niet veilig te zijn. Sterker nog, daar zitten gewoon kwetsbaarheden in. Een andere is, en we zullen zo zien hoe dat in de praktijk werkt, is influence policy, standards and specification for commercial public key technologies. Ook richten ze zich op next generation wireless encryptie, dus 4G, en proberen ze dat te ondermijnen. Ze werken samen, ze hebben via human intelligence met bedrijven waar ze bepaalde agenten hebben neergezet die kwetsbaarheden in het systeem introduceren. Dit is wat ze hopen te bereiken in het volgende jaar, 2013 dus. Allereerst willen ze een anonieme internet service provider in het Midden-Oosten willen ze aanvallen, willen ze penetraten. Ze willen een major internet peer-to-peer voice en text communication system aanvallen. We vermoeden dat dat Skype is. Er zijn niet al te veel peer-to-peer voice over IP systemen die peer-to-peer werken. En we hebben ook uit andere memo's gezien dat Microsoft op allerlei manieren heeft meegewerkt aan het ontsleutelen van haar verkeer en toegankelijk maken van haar verkeer. Het blijkt ook dat bepaalde encryptiechips kwetsbaar zijn gemaakt, zodat het dus makkelijker is om het verkeer te ontsleutelen. Ze willen 4G of LTE-networks, de versleuteling daarin willen ze aanvallen, zodat die niet meer veilig is. En deze vond ik zelf ook mooi. Shape the worldwide commercial cryptography marketplace to make it more tractable to advanced cryptanalytic capabilities being developed by NSA, CSS. Nou, dit is een oude strategie. Zwitserse bedrijf Crypto AG al lang door de NSA werd betaald om backdoors te introduceren in haar toenmalige encryptiesystemen. En die tegen korting te verkopen aan andere landen, waaronder Europese landen, zodat de NSA kon meeluisteren. Een van de dingen waar mensen heel erg boos over waren, was die standards. Dat standards werden aangevallen. En een van de standards was in 2007 al door Bruce Schneier,
een autoriteit op het gebied van security, aangemerkt als een mogelijk gecompromitteerde standaard. In 2007 vroeg hij zich al af, did NSA put a secret backdoor in new encryption standards? Nou, The Guardian die schreef erover dat het NIST, de National Institute of Standards and Technology, een bepaalde standaard heeft geapproved. En op een gegeven moment was de NSA gewoon de enige die standaard schreef. En wat wil het geval? Het is heel grappig hoe dat is geformuleerd. De NIST heeft een aantal dagen later, op 10 september 2013, een persbericht uitgedaan waarin ze zeggen, we recommend against the use of dual ECDRBG, pending the resolution of the security concerns. Met andere woorden, nu openbaar is geworden dat de NSA in de melk te brokkelen had in dit standaard ontwikkelingsproces, kunnen wij helaas niet meer garanderen dat het veilig is. Maar de experts in het veld die zeggen, ja, jullie doen nu alsof jullie heel erg geschokt zijn, maar jullie wisten natuurlijk al veel langer dat dit een probleem was. Nou, je zult begrijpen dat toen dit uitkwam, er een aantal mensen niet zo blij waren. En ik vermoed, hoewel we daarvan niks hebben gehoord, maar ik vermoed dat de financiële industrie in het bijzonder hier erg geschokt door was. Want als alle financiële transacties die op dit moment plaatsvinden beveiligd worden, hè, vooral de integriteit, en ik heb het dan nog niet eens over de vertrouwelijkheid, maar de integriteit van de informatie, door middel van encryptie, en zij er niet zeker van kunnen zijn dat de miljoenen die ze heen en weer pompen tussen Goldman Sachs en andere grote banken, dat die niet op de cent kloppen, dan betekent dat in feite dat het financiële systeem zelf ondermijnd wordt. En ik hoorde dan ook van iemand, ik probeerde te verifiëren, maar ik kon het niet vinden, dat de dag na dit nieuws Goldman Sachs bij de White House op bezoek kwam. Dit was dus een zeer controversiële maatregel van de NSA, zeer controversieel beleid. Toen Barack Obama een paar maanden later een rapport kreeg van een onafhankelijke, min of meer onafhankelijke onderzoekscommissie over wat er zou moeten veranderen in het beleid dat de NSA voert, is een van de dingen die zij zeggen, wij adviseren tegen dat de NSA kwetsbaarheden in software en met name in encryptie stopt, omdat dat iedereen effect, hè? Dat is voor iedereen een probleem. Dit is een heel interessant onderwerp. Ik zou jullie adviseren om er nog wat verder in door te lezen. Een van de dingen die ik zelf ook heel schokkend vind is dat de NSA blijkbaar gebruik maakt van het update-mechanisme wat in Windows wordt gebruikt om zelf kwetsbaarheden te introduceren. En Bruce Schneier die noemt dat eigenlijk het stoppen van snipers in Red Cross trucks. Yeah? Je gebruikt zeg maar een mechanisme dat bedoeld is om patches, om juist computers veiliger te maken, gebruik je om computers onveiliger te maken. Dat is een heel interessant vraagstuk. Als je deze capability, daar kan je natuurlijk vrij weinig mee als je niet ondertussen ook toegang hebt tot de informatie zelf. Nou, tegelijkertijd werd een andere slide gepubliceerd en daar zie je wat daar eigenlijk gebeurt. Ze intercepten de versleutelde data, maar ze slaan die vervolgens ook op in een database, ik denk de content repository, waar het vervolgens ook ontsleuteld wordt. Nou, dan wil ik nog even kort ingaan op welke plekken ze zeg maar gegevens binnenhalen en hoe ze daar dan vervolgens mee aan de slag gaan, dat verwerken. Maar ook hier ga ik weer even terug naar het verleden, namelijk 1988, toen Duncan Campbell, een Engelse journalist, voor de eerste keer schreef over een grootschalig surveillance systeem dat het communicatieverkeer van alle gebruikers, van alle Europeanen zou onderscheppen. En dat systeem heette Echelon. Hij schreef in Somebody's Listening, 1988,
American, British and allied intelligence agencies are soon to embark on a massive billion-dollar expansion of their global electronic surveillance system. Dit was nog voor 11 september 2001. Ik ga het niet helemaal voorlezen, maar de hoop was dat hiermee satellietverkeer kon worden onderschept en dat ze hiermee bij de burgeoning international telecommunication traffic zouden kunnen bijhouden. Vlak na 11 september 2001 introduceerde DARPA, de Amerikaanse onderzoekstak van het leger, een nieuw programma dat hierop zou voortbouwen. En dat heette het Total Information Awareness Office. En dit is niet een verzonnen logo, dit is het echte logo van deze divisie. Wat hieronder staat, eronder staat Scientia Est Potentia. Ook echte Renaissance men, deze mensen van DARPA. En je ziet voor iedereen die nog steeds niet gelooft dat de Illuminati ons hebben overgenomen, daar de All Seeing Eye. Maar goed, dit was dus echt, dit was een echt logo. En het was een echt programma en het was vlak na 11 september 2001 geïntroduceerd. En het idee was dat alle verkeer onderschept zou worden, dat op die manier enorme profielen aangelegd zouden kunnen worden en dat daarmee terroristen gepakt konden worden. Nou, we weten nu, dat is overigens na heel veel protest is dat in de ijskast gegaan, maar we weten nu dat in het geheim dit gewoon door is gegaan en dat de NSA hier gewoon heeft verder gewerkt. Nou, dit is een slide uit de Prism-serie, die we nu beter kunnen duiden, omdat we nu veel meer weten over wat er eigenlijk wordt gedaan. Prism is, althans als we Glenn Greenwald moeten geloven, want bedrijven die ontkennen het heel stellig, is een systeem waarmee je rechtstreeks toegang krijgt tot de servers van Google en Yahoo, etc. Maar als je zeg maar het internationale telecomverkeer wil onderscheppen, dan moet je zijn bij de kabels zelf en die binnenkomen in Amerika. En daar zijn een aantal programma's, Fairview, Stormbrew, Blarney en Oakstar, die dat mogelijk maken. En die, dit zijn, in ieder geval voor Fairview is dat het geval, dit zijn zeg maar projectnamen voor bedrijven, grote telecomproviders, die samenwerken met de NSA om dat mogelijk te maken. En die dus wholesale verkeer, wat de Verenigde Staten binnenkomt, zouden onderscheppen en opslaan. Nou, dat doet de NSA. Wat de NSA ook bleek te doen, is dat ze het verkeer onderschepte tussen private netwerken van Google en ook van Yahoo. En daar kennen jullie dit mooie tekeningetje misschien wel van. En vooral deze smiley hier is om heel vrolijk van te worden. Hier wordt dus uitgelegd dat op een gegeven moment binnen die interne netwerken er niet met SSL werd gewerkt, zodat dat gewoon onderschept kon worden. En het vermoeden is, want je mag niet US-to-US verkeer onderscheppen als NSA. Het vermoeden is dat de NSA daarvoor gebruik maakt, dat onderschepte buiten Amerika. Maar dat ging natuurlijk nog steeds over mensen die over Amerikanen. Nou, hier werd Google echt heel erg boos van. En ondertussen deed GCHQ precies hetzelfde. Onder een memo of een slide presentatie met de prachtige naam Mastering the Internet, die ook is gepubliceerd door The Guardian, vertellen zij hoe zij met het programma Tempora ook alle internetkabels die landen in het Verenigd Koninkrijk aftappen en inhoud 3 dagen opslaan en de metadata, verkeersgegevens of gedragsgegevens 30 dagen opslaan. Dus de grap is natuurlijk, wat kan je hier eigenlijk aan doen? Want we weten nu dat kwetsbaarheden worden geïntroduceerd. We weten dat verkeer op grote schaal wordt opgeslagen. En de volgende vraag is dan, hoe ga je daarmee om? Hoe kan je daar juridisch iets aan doen? Nou, er zijn twee belangrijke angles. De eerste is beleid.
In Nederland hebben we bijvoorbeeld op dit moment de herziening van de wet op de inlichting en veiligheidsdiensten. Op dit moment is het zo dat in Nederland je niet ongericht kabelgebonden verkeer mag aftappen op grote schaal. Dus je mag niet, als je de AIVD bent, bij de AMSIX gaan zitten en alle verkeer binnenhalen en vervolgens kijken wat er interessant is. Dat is namelijk ongericht. Dat mag wel bij bijvoorbeeld satellietverkeer, verkeer dat over de ether gaat. Dus het is in theorie mogelijk, ik sluit het niet uit, dat bijvoorbeeld alle mobiele verkeer gewoon wordt binnengehaald en op basis daarvan analyses worden gedaan. In ieder geval geeft de wet op de inrichting en veiligheidsdiensten, de AIVD, daarvoor de bevoegdheid. Maar de herziening op de wet, van de wet op de inrichting en veiligheidsdiensten is natuurlijk een hele mooie aanleiding om dat debat over de bevoegdheden van de AIVD opnieuw te voeren. En een van de dingen waar ik voorstander zou van zijn, is dat Plasterk, die dus heeft aangekondigd dat hij de bevoegdheden wil uitbreiden in die zin dat je bij de AMSIX gewoon wholesale zou mogen kunnen tappen, dat die bevoegdheid ernstig wordt ingeperkt, dan wel van tafel gaat. Omdat ik me daar persoonlijk heel erg boos over maak. Het tweede is natuurlijk technisch. Hè. Je zou ook gewoon veel meer encryptie moeten gaan gebruiken. En dat is eigenlijk waar ik nu naartoe wil. Namelijk, wat betekent dit nou eigenlijk voor bedrijven die met persoonsgegevens omgaan? Hè? Uit de wet op de bescherming, wet bescherming persoonsgegevens en de richtlijn bescherming persoonsgegevens, wat in feite de Europese regelgeving is waarop die wet is gebaseerd. Daaruit volgt de plicht voor bedrijven als ze omgaan met persoonsgegevens, om technische en organisatorische maatregelen te nemen om die persoonsgegevens te beschermen. Nou, als je weet dat wholesale verkeer wordt afgetapt door NSC of GCHQ, kan je eigenlijk niet meer je permitteren om maatregelen te nemen om dat te voorkomen. En dat betekent eigenlijk gewoon SSL aanzetten. Dit is nog even die bepaling. Je moet dus afhankelijk van de stand van de techniek, de kosten van de tenuitvoerlegging en de risico's van de verwerking. En dat is het threat model is ernstig veranderd sinds we weten wat NSA en GCHQ allemaal doen. Moet je gegevens beschermen. Nou, en het is ook zo dat de privacy toezichthouder, het college bescherming persoonsgegevens, daar eigenlijk steeds actiever mee bezig is. En een van de voorbeelden daarvan is het onderzoek naar Zwift, wat ze onlangs hebben gedaan. Ze kondigden aan, de Belgische en Nederlandse privacy toezichthouder stellen een onderzoek in naar de veiliging van het betalingsnetwerk van Zwift. De aanleiding hiervoor was dat uit de Snowden berichtgeving bleek dat de NSA misschien daarin was gebroken. En je kan je misschien afvragen, waarom hebben zij de bevoegdheid om dat te doen? Zij construeerden die bevoegdheid dus vanuit de gedachte dat Zwift technische en organisatorische beveiligingsmaatregelen zou moeten nemen om haar gegevens te beschermen. Als de NSA inderdaad is ingebroken, is zeer de vraag of ze die maatregelen hebben genomen. Nou, uiteindelijk bleek dat Zwift, vond het CBP, maar je kan je natuurlijk afvragen of dat de aangewezen partij is om onderzoek te doen naar veiligheidsdiensten, die concludeerde dat er geen aanwijzingen waren. Nee, sorry, ze hadden geen aanwijzingen gevonden dat de NSA inderdaad was ingebroken in Zwift. En ze hebben dat gedaan door audits te controleren die waren gedaan. En je kan je natuurlijk afvragen of dat nou echt de manier is om zoiets vast te stellen. Maar meer in het algemeen, Zwift is een heel duidelijk voorbeeld wat gelinkt is aan de veiligheidsdiensten, maar meer in het algemeen zie je dat die privacymaatregelen en die securitymaatregelen ook door de toezichthouder worden afgedwongen. En ik heb daar een aantal voorbeelden van, een hele lijst eigenlijk, en daar wil ik eventjes doorheen lopen. Nou, eerste is dat in 2 november 2010 CBP een ziekenhuis heeft bevolen om risicoanalyse op te stellen en hierover te rapporteren. In 10 juli 2013 hebben ze tegen artsen gezegd, je mag niet meer herhaalrecepten via onversleutelde verbinding versturen, dus je moet allemaal SSL aanzetten. Ze zijn naar het CIOT toegegaan. Het CIOT is zeg maar de
het adresboek van de politie, waar dus wordt bijgehouden wie er achter een e-mailadres zit en wie er achter een IP-adres zit. En het CIOT bleek dus onversleutelde e-mails met degene die dat wilde weten, de politie, te versturen. En dat is vervolgens ook, hebben ze gezegd, dat moet versleuteld gebeuren. Ze hebben uitgezocht hoe WhatsApp communiceert en het bleek dat die ook haar berichten onversleuteld verstuurde en hebben gezegd, jullie moeten dat versleutelen. En daar zijn ze ook heel erg diep ingegaan op de sleutel die werd gebruikt. Want het bleek dat die sleutel gewoon gebaseerd was op het telefoonnummer of het IMSI-nummer. In ieder geval een nummer wat redelijk makkelijk te achterhalen was. En ze zeiden, dat is niet random genoeg. Je moet een random sleutel genereren. Ze zijn bij hogescholen hebben ze gehandhaafd. En daar hebben ze een hele lijst aan kwetsbaarheden opgesomd die je niet kan hebben in je systeem. Waaronder cross-site scripting, SQL injection. Maar ze zeggen ook, je moet je toegangsrechten regelen, je moet dat periodiek herzien, je moet loggen, je moet auditen. Dus ze zeggen eigenlijk wat zeg maar jullie als security professionals altijd al wisten, zeggen zij nu nog eens vanuit het privacyrecht. Dat moet ook vanuit het privacyrecht. Tot slot, dat vind ik ook wel grappig, ze stuurden ook een persbericht uit toen de Heartbleed bug speelde. Waarin ze zeiden, wij gaan actief intrekkingen van certificaten monitoren. En als dat niet snel genoeg gaat, dan zullen wij daarover actie ondernemen. Dat vond ik ook een duidelijk voorbeeld van hoe dus zij zich echt communicatiebeveiliging aantrekt in de brede zin. Dat was mijn verhaal. Ik hoop dat ik het een en ander weer een beetje in perspectief heb kunnen plaatsen. John Wilkins die gaf al in 1641 aan dat software gebruikt kan worden voor goede en voor slechte doeleinden. Ik hoop heel erg dat dingen als internettechnologie in de toekomst gewoon vrij en veilig kunnen blijven, zodat we daar zonder bang te zijn voor surveillance van kunnen gebruiken. Dankjewel. We hebben nog 5 minuten, dus mochten jullie nog vragen hebben, dan shoot. Ja, dus meneer vraagt, wat vindt u van het witwassen van informatie en valt er wat tegen te doen? En in het bijzonder natuurlijk de vraag of de AIVD gebruik mag maken van informatie die bijvoorbeeld door de NSA via Prism is verzameld. Sorry? Of uit AMSIX is gehaald. Ja, precies. Oké, dat de NSA dat bij de AMSIX heeft gedaan en dat niet zelf. Nou, er loopt natuurlijk nu een rechtszaak over, hè? Burgers tegen Plasterk, waarin de vraag wordt gesteld of de AIVD niet moet vragen naar de herkomst bijvoorbeeld van die informatie en in bepaalde gevallen die informatie niet mag aannemen, omdat ze weet dat die in strijd met mensenrechten is verkregen. En er zit absoluut een terecht argument, want zelfs het college van toezicht op de inrichting en veiligheidsdiensten zegt, als wij weten dat informatie door middel van marteling is verkregen, dan zullen wij dat niet, of dan mag de AIVD dat niet aannemen. Als we weten dat het in strijd met, naar onze mening, geldende mensenrechten is verkregen, zoals het recht op privacy, zou de AIVD het dan ook niet mogen aannemen. Ik denk dat dit een heel belangrijke manier is om dat aan te pakken, dus via de rechter. Maar ik ben bang dat de rechter zich terughoudend zal opstellen, omdat het natuurlijk gaat over beleid. En hij denkt, dit is een politiek besluit, we zullen dit via de politiek moeten laten spelen. En mocht dat inderdaad zo zijn, dan hoop ik heel erg dat voldoende mensen zich hier zorgen over maken om ook bij de herziening van de wet op de inlichting en veiligheidsdiensten te pleiten voor sterkere regels hierover. Ja. Andere vragen? Nee? Alright, dan. Oh. Ik mag een vraag halen die ik ook aan Marietje heb nog gesteld. Ja. De hackbevoegdheid, daar zijn wel een aantal voorbeelden van. Zo heeft Engeland dat bijvoorbeeld, maar het is daar niet oncontroversieel.
Het ongericht onderscheppen durf ik niet 1, 2, 3 te zeggen. Nee. Ik heb een kleine aanvulling. Ja? Wat vind je van de manier waarop ongerichte interceptie in de huidige wet is geregeld? Zoals search of selectie. Ja. Ja, sorry. Oh, de vraag is, wat vind je van de manier waarop ongerichte interceptie op dit moment in de wet is geregeld, zowel search als selectie? Op dit moment hebben de veiligheidsdiensten dus de mogelijkheid om niet kabelgebonden verkeer ongericht te onderscheppen. Ik heb altijd gedacht dat daar een technische reden voor was. Namelijk dat als je een antenne in de lucht steekt, dat je niet zeker weet wiens verkeer je aan het onderscheppen bent. En dat je vervolgens daar pas dat allemaal binnen moet halen en vervolgens moet inzoomen. Dat argument gaat niet op als het gaat over kabelgebonden interceptie. Want daar weet je dat een bepaalde kabel uiteindelijk uitkomt bij een bepaalde abonnee. Of vervolgens dat inzoomen snel genoeg gaat, dat durf ik niet met zekerheid iets over te zeggen. Want daar ken ik het niet precies voor. Niet precies genoeg voor. Ja? Ja? Ja. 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 Oké, dus meneer zegt, ik adviseer om SSL te gebruiken, maar SSL, maar we hebben natuurlijk DigiNotar en we hebben de VeriSign die 80% van de SSL-markt in handen heeft en misschien met sub-CA's nog meer, kunnen we nog wel zeker van zijn dat het veilig is. En dat is denk ik een heel terecht punt. Als je kijkt naar die memo's over Bullrun, dan zie je dat een aantal technieken worden genoemd die gecompromitteerd zijn, waaronder SSL/TLS. Je kan daar je vraagtekens bij stellen. Tegelijkertijd zijn er natuurlijk verschillende dreigingen waar je tegen moet verweren. De dreiging van criminelen die jouw verkeer onderscheppen en de dreiging van geheime diensten die jouw verkeer onderscheppen. Maar in sommige gevallen zal SSL niet voldoende zijn als je inderdaad heel gevoelige informatie meewerkt. Ja. Dus deze meneer vraagt, zou je niet meer moeten aansturen op nationale standaard voor cryptografie of een Europese standaard? Die vraag heb ik ook mezelf gesteld, zeker omdat bijvoorbeeld de AIVD of de veiligheidsdiensten eigenlijk ook een afdeling hebben die zich bezighouden met communicatiebeveiliging. Hè, dus niet het doorbreken, maar het juist veiliger maken van dingen. Maar uiteindelijk heb ik ervan afgezien om daar een bevoegdheid neer te leggen, omdat die gewoon dubbele belangen hebben. En eigenlijk de overheid in het algemeen heeft natuurlijk een dubbele agenda in dit opzicht. Nou, zo kan je nog zeggen, die standaard organisaties die staan los van de overheid. Maar dat moet je wel zeker weten. Dus het is misschien, de NIST op zich is misschien niet het probleem. Het probleem is dat de NSA daar blijkbaar veel te veel in de melk te brokkelen heeft.